Geef ons geen geld, geen ontwikkelingshulp. Als jullie dat niet willen, dat is prima voor ons, zei ze. Daar zitten we niet op te wachten. Maar investeer in Afrika. Doe zaken met ons Rwandezen. Dat zei Louise Mushikiwabo. Dat is de minister van Buitenlandse Zaken van Rwanda. En dus is onze vraag, is het interessant om je op Afrika te richten? We hebben een gast die dat al interessant lijkt te vinden. Bob de Smet heet hij, van het bedrijf Frisomat. U bent exportmanager overseas van Frisomat. Dat is een Belgisch bedrijf dat industriegebouwen maakt. Jullie exporteren wereldwijd, dus ook in zowat heel Afrika, lees ik. Ik ben verantwoordelijk voor Afrika, Midden-Oosten, overseas, maar voornamelijk de hoofdmoot eigenlijk aan export buiten Europa en Brazilië is Afrika. Ja, dus u levert een soort van Hongaar en die moet dan op de boot naar Afrika. Exact. Is dat zo? Een hele exact. Hongaar? De volledige hangaar. En wij hebben ons bedreven in het conceptueel maken van die hangaar dat die zo weinig mogelijk transport vraagt en dat die zo snel mogelijk kan gemonteerd worden. We zijn nu al 10 jaar ermee bezig. Wij zien continu groei in Zwart-Afrika, dus Sub-Sahara-Afrika, maar ook in Noord-Afrika. Nu is dat een beetje, die groei is gezakt met de Arabische lente, maar we zien toch dat er continu, niet tegenstaande dat er eigenlijk een structurele groei is in die landen. En zelf, ik denk de daling nu van die aardolieprijs of zelfs van de grondstoffen, die gaat dan niet volledig kelderen. Wie zijn dan jullie klanten? Wat zijn dat voor bedrijven? Onze klanten zijn zeer divers. Productiebedrijven, opslagbedrijven, bedrijven die in de mijnbouw zitten, bedrijven die in de petroleumsector zitten, dus aanleveren aan de petroleumsector. En een bedrijfsleider die nu denkt, dat is nog een gedachte, mijn markt is naar ginder uitbreiden. Hoe moet die daaraan beginnen? Eerst moet u uw product tegen het licht houden met een kritische blik en denken, zou mijn product passen in die markt? Hebben wij voordelen die anderen niet hebben? Ik denk dat dat de eerste stap is. De tweede stap is dan er naartoe gaan, mensen ontmoeten, werkelijk in het bad springen. En een gevoel krijgen voor de markt. Ja, dan komt je in een netwerk en dat ontwikkelt zich dan als je een goed product hebt. Ik kan mij voorstellen dat dat in Congo en Rwanda redelijk vlot verloopt, omdat wij oude banden hebben met die landen. RDC, dus de Democratische Republiek Congo-Kinshasa, die ontwikkelt nu de laatste 2-3 jaar. Maar in het andere Congo, Congo-Brazzaville, dat is nu al 5-6 jaar dat aan het boomen is voor ons, dat daar prachtige projecten gezet worden. Dus ik heb afhankelijk van de landen ontwikkeld. Bijvoorbeeld voor ons is Gabon een zeer belangrijke markt. Ja, niemand heeft over Gabon gehoord, maar dat loopt echt zeer goed. En wat moet je weten als je wil zaken doen met Afrika? Want er zijn toch dingen anders? Je moet project per project bekijken wat er nodig is. Ja. En een verbinding, een relatie aangaan dan met uw klant en dan meestappen in het verhaal. Wij proberen ook een vertrouwen te creëren, want onze beste publiciteit is eigenlijk één goed product leveren en dat creëert dan eigenlijk een sneeuwbaleffect in de tropen, als ik het zo mag uitdrukken. Ja. Ik ben gewoon even aan het denken aan de laatste hangars die we gemaakt hebben voor brouwerijen bijvoorbeeld. We hebben een groot gebouw geleverd van 14.000 vierkante meter. We hebben een volledige industriezone aangeboden van 100.000 vierkante meter die ontwikkeld is in Congo-Brazzaville. Dus daar zit wel toekomst in. Hè? Daar zit toekomst in, wij geloven daarin. Wij blijven uitbreiden ook bij Afrika afdeling, bij ons in Frisomat, omdat wij geloven in dat continent. En het wordt altijd maar groter, belangrijker en complexer. Goed, dat is een mooi verhaal. Meneer de Smet, dank u wel.